voor de 13e keer in Suriname. En voor dit jaar wordt het gehouden bij sportcomplex Indramayo aan de Bonniestraat. TBN, PRIMEALERT, die bracht er op deze donderdagmiddag een bezoek aan Indramayo, waar we dan spraken met de trekker van dit project, Karin Wanner, gevolgd door de dierenarts Arturo uit Mexico. En zij vertellen veel meer over dit project. Voor de hoeveelste maal wordt dit gedaan, mevrouw Wanner? We zijn in Suriname voor de 13e keer. We zijn begonnen in 2016. Eerst met 2 keer per jaar. Gedurende COVID konden we niet komen, maar nu willen we 3 keer per jaar die projecten doen, omdat de vraag zo groot is. Ja. En dit zal duren tot wanneer, dit specifiek project? We zijn begonnen vandaag, de 25e, en we opereren door tot zondag 28 mei, dus 4 dagen. En alle plekken voor de honden, de poesen, dat zijn allemaal al volgeboekt? Ja, we zijn zelfs overboekt. We hadden 400 operaties gepland, maar we hebben 432 registraties. En ik merk dat u er steeds strenger wordt. U hebt er een paar mensen geblacklist. Ja, dat klopt. Want nu kan men online registreren, dus dat is super makkelijk voor iedereen. Ze zitten achter hun computer en ze registreren maar. En dan komen ze niet betalen. Ze moeten komen betalen op een bepaalde dag, een week later meestal in het weekend. En dat doen ze dan niet. Ja, dan worden ze afgevoerd van de lijst, want dan houden ze plekken bezet voor anderen die wel willen komen. Dus we hebben een blacklist van 100 personen en die hebben we dan gedeeld met de Stichting Dierenbescherming. Want die wilde die lijst ook. Dus die mensen gaan sowieso niet meer geholpen worden door onze projecten. Maar ze kunnen natuurlijk terecht bij de lokale dierenartsen. Maar na de dreigementen hebben mensen gedacht van, oh, laat me toch gaan betalen? Of hebben jullie ze gewoon geschrapt van de lijst? Nee, niemand heeft meer een e-mail gestuurd van hey, ik ben vergeten of ik was op reis of ik was ziek. Niemand. Ja, ongefatsoeneerd. En ik merk dat terwijl u nog in uw thuisland bent, want u woont er niet hier in Suriname, u bent in Amerika, u reeds de voorbereidingen online begint te treffen. Zo makkelijk gaat dat nu allemaal? Jawel, Spay Neuter doet 11 projecten per jaar. We doen niet alleen Suriname, dus het zijn 11 projecten van ongeveer 400 operaties. Dus ver van tevoren moet ik beginnen met de voorbereidingen, want het duurt verschrikkelijk lang om te fundraisen in Amerika. En laat staan in Suriname. In Suriname krijgen we haast geen donaties. Het zijn steeds dezelfde personen die doneren. En een paar bedrijven die doneren. Maar meestal zijn het de eigenaren van de bedrijven hoor, die doneren. En hoe groot is het team dat is afgereisd op eigen kosten om dit project te ondersteunen? Er zijn 17 personen gekomen. Allemaal uit Amerika? Er zijn 3 uit Mexico gekomen. Eentje is vertraagd. Hij komt morgen aan, want er is een vulkaanuitbarsting in Mexico. Dus een vliegtuig kon niet vertrekken. Dus hij komt morgenmiddag aan in Suriname en dan gaat hij dan opereren zaterdag en zondag. Dus op het ogenblik hebben we 16 personen, 5 opererende artsen en 1 niet-opererende arts. Die moet dus toezicht houden dat alles goed gaat, dat iedereen goed wakker wordt. Als er hulp nodig is op de operatietafels, dan springt ze in. Dus ja, het is een groot team. En vrijwilligers? De Surinaamse vrijwilligers, ja, ongeveer 10 per dag. Ja. Ja, dat hebben we natuurlijk nodig. Ja. En de mensen moeten slapen, rusten, ze moeten eten, drinken. Ja, hoe doet de organisatie dat allemaal? Ja, dus de manier waarop Spay Neuter werkt, de dierenartsen en de dierenartsassistenten, die betalen zelf hun tickets naar Suriname. Ze komen van heinde en verre, Canada, Mexico, Amerika, Europa. Soms zijn ze 3 dagen onderweg naar Suriname, dus dat betalen ze allemaal zelf. Maar hier in Suriname moeten wij dan betalen voor hun accommodaties, de maaltijden, het busvervoer en de lokale onkosten. Ja. En is een team dat toch wel erg gemotiveerd is? Ja, zeer zeker. Deze teams hebben heel veel ervaring. Ik screen ze natuurlijk ontzettend. Hè? Niet Jan, Piet en zijn maat kunnen komen. Ze moeten echt 18 operaties kunnen doen in 6 uren. Ik screen ze en dan
Ja, ze moeten ervaring hebben en zo zien ze dan de wereld. Ze geven terug aan de gemeenschap voor 4 dagen. 4 dagen werken ze erg hard en daarna gaan ze het land een beetje verkennen. Wat zijn de overige hobby's, los van het feit dat mensen zich online registreren en niet komen betalen? Zijn er andere hobby's, zijn er andere uitdagingen? Ja, zeer zeker. Kijkt u, Suriname is geen toeristenland. Het is de 3e keer dat onze teams zijn opgelicht door Surinamers. En dat wil ik echt even aan het licht brengen. De eerste keer door een echtpaar dat zich voordeed als dierenliefhebber. Oké, we hadden ze $5.000 betaald. Oké, maar dat is nou geschiedenis. De manager van Quata Sportscomplex, meneer Rishi Ramkelawan, heeft ons ook opgelicht met bijna 6.000 SRD. We hadden de data geprikt van vorig jaar oktober om daar weer het sterilisatieproject te doen. Maar hij is er met de buit vandoor. Op diezelfde dagen die we hadden geprikt, heeft hij ons dan een boodschap gestuurd dat hij verjaardagen heeft geboekt. En hij heeft ons het geld nooit teruggegeven. We zijn naar de politie gegaan en de politie wil niks doen. En ja, meneer Rishi is er vandoor met het geld. Dit team dat nu is gekomen, ze waren gekomen in 2019 naar Suriname. Ze wilden heel graag gaan naar de Rallyvallen en de Volksberg. Ze konden niet komen in 2020, ze hadden hun tickets al gekocht. SLM wilde hun geld niet teruggeven. Dus nu zijn ze gekomen met die tickets, met die oude tickets van de SLM. En ze hebben aan Celestial Tours $6.000 voorschot gegeven om te gaan naar het binnenland, naar de Volksberg en de Rallyvallen. Maar zoals heel Suriname weet, is die meneer van Celestial Tours er vandoor met de buit. Er heeft zoveel mensen opgelicht, naar binnen- en buitenland. Dus ook wij zijn slachtoffer geworden daarvan. Maar gelukkig hebben we een heel goede vriend. Dat is Jeffrey Yonchifa, de eigenaar van Anola. En het project op Bigipang in Nikeri. En hij heeft ze dan geaccommodeerd. En gaan ze naar Anola. Nu naar Anola. Maar ondanks deze setbacks, wat motiveert Caribbean Spay Neuter dan om dit project toch te blijven doen? Het welzijn van de dieren. Als je om je heen kijkt, zie je heel veel loslopende dieren. Heel veel zijn gedumpt. Dat komt natuurlijk door de economische situatie in Suriname. Alles is duur geworden. Hondenvoer, we vragen iedere keer aan de minister van Economische Zaken om hondenvoer op de lijst van basisgoederen te zetten. Maar ja, het is aan dovemans oren gezegd. Mensen kunnen geen dierenvoeding meer kopen. Brokken zijn duur geworden, zelfs rijst en gemalen kip en vis. Alles is duur geworden, dus ze kunnen hun dieren niet meer voeden. Ze kunnen zichzelf nauwelijks voeden en hun kinderen, laat staan die dieren. Dus gaan ze dumpen. Dus dat dumpgedrag neemt steeds toe en dat is omdat de situatie zo verslechtert in Suriname. Ja. Vandaar dat we steeds komen, want hoe meer dieren we steriliseren en castreren, hoe minder nieuwe nestjes geboren worden. En het verschil, mevrouw Karin, met toen u uw eerste project deed, met nu uw 13e, het verschil in kosten, het verschil in andere zaken? Het geld is zo erg gedevalueerd, die SRD. Nee, we halen het niet. Ieder project is nog moeilijker en nog minder mensen kunnen doneren. Dus het wordt steeds moeilijker. Maar ja, het welzijn van de dieren gaat voort natuurlijk. Dus vandaar dat we komen. En met de weinige middelen die we hebben, proberen we toch er het beste van te maken. Ja. Dus, mochten er mensen zijn die op dit moment naar u kijken, er is totaal geen ruimte dus om hun hond of hun kat of hun poes te laten steriliseren of te castreren? Nee, niet meer op dit project. Niet meer op dit project. Wordt er voor dit jaar nog een andere gehouden? Ja, zeer zeker. We gaan weer eentje doen in oktober. Dat wordt een heel groot project. We proberen 750 operaties te doen in 4 dagen. Weer bij Indramayu. Maar men kan natuurlijk ook terecht bij de lokale dierenarts voor sterilisatie en castratie. Iedere dierenarts weet te steriliseren en castreren. Dus daar kunnen ze ook terecht. Ze hoeven niet op ons te wachten. Maar de lokale dierenartsen, die zien Caribbean Spay Neuter niet als concurrent? Nee, niet dat ik weet hoor. Natuurlijk hebben we bevriende dierenartsen. Die geven al hun medewerking. Voor het geval er een complicatie mocht optreden, wat zelden gebeurt. Het zijn meestal de hechtingen die de dieren lostrekken. Want die snee jeukt ze.
Nou, dan gaan ze naar deze bevriende dierenarts en die hecht dat dier weer. En ja, de kous is af. Medicatie en alle overige verbruiksartikelen, dat heeft u weer laten invliegen. Jawel, ik fundraise in Amerika voor de medicatie, het hechtmateriaal, eigenlijk voor alle spullen. En dan moet ik alles sturen naar Suriname. Invoerrechtenvrij. Nee, niet invoerrechtenvrij, nee. Jammer. Ja, heel erg jammer. Wanneer je om je heen kijkt en je vraagt naar donaties voor dierenwelzijn, dan slaat men de deur voor je gezicht dicht. Dat is in veel gevallen het geval. Waar staat Suriname op die ladder van dierenwelzijn? Maar u doet het nu voor de 13e keer. Ja, wij doen natuurlijk projecten in het Caribisch gebied. Het heel Caribisch gebied is beroerd. We hebben diezelfde mentaliteit wanneer het komt tot dierenwelzijn. Suriname staat aan het begin van die ladder. We maken... Het is way. Ja, het is water naar zee dragen, maar we gaan het blijven doen. We gaan het blijven doen voor die dieren. Hi, my name is Arturo. Yes. Arturo, this is the how many times did you come to Suriname to do this project? Well, I think this is my 8th time since 2016. So usually I'm trying to come every year. I think it was in 2018 I came twice, so that is why I'm doing 8 times. Okay. And why do you give your blessings every time to this project? Well, usually I'm doing this kind of projects because there are places that need this kind of help, and so usually I'm expecting that do all the animals that we are expecting, and we can help all the families and all the animals from those families, you know. Yes. And every time you come, what do you see? What do you see? Like it's different. Well, I think Suriname actually is having more education about how taking care of the animals. I remember in the beginning when you have to convince the people to come in this kind of campaigns, Spay Neuter campaigns, and you have to teach them why and I mean why it's important. And now I think the people is more conscious and they're coming here and they're putting the dogs in our hands to do the spay and neuter, and they can get better, you know. So I think now it's going better with every year. They're having more education, my conscious, and how to take care of the pets. Yeah. And you have to pay everything yourself. You don't have problems with that? Well, I'm working, so I'm not rich, obviously, but if I can help, I should help. So I don't have problem with this. So I'm just saving money for come here every year, and I'm trying to do in other places that needed to. But I think this is my favorite place. Yeah. But which other places have you been? Well, I have been in Dominica, Venezuela, Colombia, Dominican Republic, Colombia, Mexico. I come from Mexico. In US, in the Indian reservations, we are doing a Spay Neuter campaign too in Wyoming, Montana, Africa. So yeah, I have many projects per year. And the difference doing this kind of projects in those states and countries and in Suriname? Yeah, for example, The differences? yeah, we can see the difference. It's more about the government, how they support this kind of projects, or the people even how they support these problems, the education that they have. Is more about that. I mean, dogs and cats here or in Africa, they are the same. But yeah, it's more about the people, the education of the people, that you can see the difference, the spaces that you can work in. For example, this is amazing, and in some places in Mexico we don't have this. In Mexico we have many stuff there too, but I mean, even if you are getting in the interior of the country, you can see this kind of places that you can make a project like this. Arturo, I have got some questions from a dog owner, dog lover. And the first question that this person wants to know, want to get the answer to, is will my dog get fed after the operation? Well, it depends. It's more about genetical. Males, we are doing males like Chihuahuas, like the small, tiny ones, it's more.
I mean, the statistics say it's more and more often that is happening, but in the big one, it's not that often. But even if you are taking care about the diet that you are giving to your dog or the exercise that you are just letting do to your dog, so they are not getting fat, obviously. But it's more about like the bread. I mean, like how big they are and when you are doing the surgery and all the food that you are offering to your dog after the surgery. The second question this person is asking, why should I deworm and get rid of fleas and ticks on my pet? Well, here, the same as Mexico, ticks and fleas, they are causing, fleas, for example, they are causing worms inside the dog. So sometimes we are offering food, the perfect food or whatever you want to give that is the best in the world, in the market. But if they have worms, the worms are feeding by this stuff and the animal is not getting any kind of nutrition from the food because, I mean, it's full of parasites. So that is important that you deworm your pet. Even some of the worms, we can get some of them from our pets, so that is dangerous too. So the important is not just for them, it's for us too. You know what I mean? Yes. Does my dog need to have a litter before the operation? Well, that is a myth that I hear many years ago. Even in Mexico, they were thinking the same. No, actually, they don't need it. But if they are puppies, for sure, you can do something about that, but not a little. Like, I mean, it's not necessary, basically. And the last question, why is spaying and neutering important? Well, it's important because, I mean, these pets is part of our family, and every day they are getting in our houses. So it's not the animal that is outside or in the backyard like before. It's more like they are taking part of our family. So the importance is we are not having more animals on the streets that they are pooping, for example. They're pooping on the street and the poop become dust and that dust can be in the air and we can get infections and stuff. So I think the importance is we don't have more dogs on the street. We have our pets healthy in our house and we can finish these bad situations about the dogs and cats on the streets.